check out. Perhaps Bonzo is mission ready. Mission ready, you got no words, good luck. Bonzo push Ox 12. Roger, contact ground, channel 2. Wind 310 degrees, 10 knots, max 17, runway 2 for right, clear for takeoff. Also 1 clear takeoff, 2 for right. Contact met Onsel, channel 4, tot straks. Onsel, push forward, tot straks.
gezien dat het Koude Oorlog was en dat er getraind moest worden op scherp van de snede om die afschrikking richting toen Rusland goed te houden. Pull up, pull up. Pull up, pull up. Ze hadden natuurlijk nog wel met de Koude Oorlog. We trainden ook risicovol. Kom je automatisch bij het laagvliegen. In 1998 in Goorhuis in Canada. Toen vloog ik nog vrij laag op 1,30 meter hoogte. Toen heb ik een keer een 20-tal dennenbomen met het vliegtuig afgezaagd, helaas. Maar ik heb er nog 115 mijl mee kunnen vliegen en dan nog kunnen landen op Goorhuis. Dat overal gaten en deuken in het hele vliegtuig. Hij heeft me wel gesterkt in het vertrouwen in F-16, want het toestel was zwaar beschadigd. The time Invocation 0834 Hotel Victor. Mission is Red Air, Area EAD, Vector and Angels via ATC. Contact Pembroke from Cat 18, backup 17, Camel time 0836. Alpha Juliet 42, clip, takeoff runway 24, push, stop 400. Pembroke, Alpha Juliet 42 is airborne. Juliet 42, Pembroke 03, got your landing clear, honey. Get your landing clear as well. 701 landing clear. 701, Pembroke, got your landing clear as well. Both right 180, taking line flight level 320. Right 180, climbing flight level 320, Alpha Juliet 42. Positive weather contact, positive control, sir. Alpha Juliet 42. 6 miles, 320. Alpha Juliet 42. And 42 Pembroke, so able to go green. Affirm. Push green. Juliet 42, push uniform green. This is the Netherlands Air Defense on Victor Guard. You are intercepted to have visual contact with the cockpit. When I made the radio call, they are actually waving at me. Speed brakes enemy. 27. Alpha. To Alpha. A request to RTB. Curve 1033, Roger, Alpha Juliet 42. Alpha. Roger, yeah, copy, only seconds left. Welcome, Alpha Juliet 42. Roger, request data vectors for initial 06 Alpha Juliet 42. Go down to altitude 2000 feet, UNA from 0 to Alpha Juliet 42. 101, base, get out for 2. Juliet 7, clear to land, slow land right. 1, clear to land, slow right. Welcome off, Juliet 42. We arrived on the 7th of April, and so we've been in now for 4 months. We started out in support of UN Resolution 816 to do air-to-ground operations, and as of the 22nd we're ready to receive tasking if the UN so decides.
We carried out approximately 700 missions over Bosnia, and so the total number of hours we've flown is around 3,000. The Dutch battalion in Srebrenica, there are 30 peacekeepers being held by the Bosnian Serbs as detainees at the moment. We believe 20 of them are in the town of Bratunac and 10 in a mining facility to the south of the observation post from where they were taken yesterday. We are now considering our options with regard to NATO air power. Pak de tweede havenstopbord, daar staat een tank die vuurt op onze positie. Alles wat u ziet vanaf die weg richting het zuiden is cleared hot voor u. Roodje over. Ziet u dat? Ja, ik zie de weg naar het noorden, naar Srebrenica. Oké, zegt die jongen, op die weg rijden allemaal tanks het dorp in. Allemaal foute mannen. Zie ik tussen een huis met een rood dak en die bocht wat tanks rijden. Confirm? Roger, pakken die zooi. Roger, coming in. Dat is jullie target. Dus wij hangen daar op veilige hoogte in een rondje. Opper zit gewoon, hij houdt mij in de gaten. Ik ben alleen maar naar het kijken wat ik doe. Alles cleared hot over. Roger over, confirm cleared hot. Cleared hot. 1003 tipping in hot. Oké, tipping in hot. Dat betekent dat je in gaat draaien, dat ik uit ga rollen, dat ik mijn lijn over die weg heen zet met een pippertje onderaan. En ik zeg tegen mijn maatje, ik ga lager door, want het moet nu. Altitude, altitude. Ik druk op de pip op het moment dat alles klopt en dan ben ik af. Kunnen jullie het target zien? Dat is voor mij eventjes een probleem om omhoog te gaan, want dan heb ik direct weer een tank. Wij kunnen nu niet kijken, want als ik mijn kop omhoog doe, heb ik een schot om mijn oren. Holy shit, weet je, die zitten echt in de shit. Ik heb te horen gekregen dat je alles zuid van de plek waar je net geweest bent, mag je afknallen over. Roger. Succes, meid. Dus ik ben zo snel mogelijk ook voor de luchtafweer, wat van de grond afkomt. Er werd wel in het wild werd er wat geschoten door die militairen op de grond. Ja, ik kwam terug op Villa Franca samen met mijn maat natuurlijk. We kwamen overhead en een mooie explosie van gevoelens in mijn lijf, weet ik nog. Ik heb een veld G op de kist gezet om even van ja, dat. Kort circuitje gedraaid, geland en met knikkende knietjes aan het einde van de baan moesten er weer wat pinnen in. En zag ik al aan de gezichten van de wapenexperts, de wapenmensen aan het eind van de baan met de pinnen. Zo van, die bommen hangen er niet meer. Maar dat wisten ze natuurlijk al, want die hebben alles meegekregen, meegeluisterd. Dus ze wisten al dat we zonder bommen thuis kwamen. Ik ben ingetaxied en ik kwam op mijn plekje aan. En het dak ging open. En er stond de commandant met een fles champagne inderdaad. En ik hoorde alleen maar, ja, dom blondje. De mensen op de grond, die zaten echt midden in de shit. Wij zitten gewoon in een heel clean cockpitje. Hoog en ver en droog boven alles. Je hoort het niet, je ruikt het niet, je voelt het niet. Onze opdracht was om met 4 vliegtuigen de boel schoon te vegen van
vliegtuigen die in de lucht aanwezig zouden kunnen zijn, zodat de bombardementsvliegtuigen geen last ervan zouden hebben. En vlak daarvoor krijgen wij te horen alleen maar van er zijn 3 MiG-29's in de lucht. Druk, gebeurt niks, ik denk shit. En ik kijk op links, want links daar zou die vandaan komen. En op het moment dat ik naar links kijk, ontbrandt die raket en die wordt gelijk verblind van mijn eigen raket. En die gaat de lucht in. Met nog zo'n 25 seconden te gaan. Dan doet die raket alles zelf, draaien wij om zo ver mogelijk weg te komen. En ik kijk over mijn schouder, nee. En ik kijk en ik zie alleen maar een plofje. Echt gewoon een plop. En meer niet. Tot 8 seconden daarna. En dan zie ik gewoon van op die afstand, zie ik allemaal brandende debris. Dan zie ik naar beneden vallen. Ik denk dat we dat wel eens onderschatten wat de betekenis van de F-16 is geweest voor niet alleen Nederland, maar vooral ook de bondgenootschappelijke veiligheid. En ik beschouw de F-16 echt als het werkpaard van onze vrede van de afgelopen ruim 40 jaar.
En daar mogen we best even bij stilstaan. De commando's die daar ingegraven zaten, hebben wel de tijd gekregen om daar levend weg te komen. Het was voor de luchtmacht een unieke aanval, eerst na de Tweede Wereldoorlog. By the flight, no traffic, latest wind 270 degrees, 1 knot. Welkom terug. One left base gear, stop to the right. By the flight to provide clear to land.